Oké. En dit heet Ruigoord, ik weet nog. En het gaat dus heel ver terug, hè, in de tijd. Ik weet nog dat het 's nachts heel donker was. Alleen een paar lichtjes van Ruigoord. Ik weet nog dat ik vanuit ons bed over de vlakte en de velden de Sint-Bavo in Haarlem kon zien. Ik weet nog het eerste landjuweel op de vlakte. Overal vuurtjes en een houten vlonder om op te dansen. Ik weet nog de grote transparante doom van Jermaat met lachgas vooral, oplichtende duister. Ik weet nog de voortuin van de winkel, helemaal van grind, met een grote ronde wasbak vol viooltjes. Ik weet nog het eerste woord in Ruigoord. Rob presenteerde Ramse Shaffi, Remco Kampert, Henk Romein. En andere, Jane, Lucas, speelde viool. En Guus Bassevijn is dat, lachend, babbelend met Lida Lobo Polak. En echt een beroemde dame, hè, op de kring. Die heel vaak ook als schildersmodel is geweest van Paul Citroen, geloof ik. Hè? Oh ja, dus yes. Een documentaire. Dat zeg ik er maar even tussendoor, weet je wel. Niet vertrouwd met de psychiater. En de buurvrouw van Harry Mulisch. Ja, dat was inderdaad de buurvrouw van Harry Mulisch, hè. Ja, ook wel te gek. Want daar zijn veel dingen gebeurd. Nou, daar ga ik het niet even over hebben. Anders gaat het gedicht van Elsje helemaal teloor. Ik weet nog de overblindende zonsondergang over de vlakte. Ik weet nog Mondje. Wie weet dat niet? Mondje, kindercircus, ruigtuig, beertje. Ik weet nog de eerste Ruigoordreden. Ik had Henk J.A. Hofland gevraagd. De kerf stond vol. Andreas Lanshoff belde of hij alsjeblieft ook mocht komen. Ik weet nog Hans P. met een kinderwagen kleur met hout halen bij de houtstapel. Dat ben jij zeker, hè? Ja. Ik weet nog het eerste dejeuner met Arnold Heertje in onze serre. Jullie denken zeker dat ik rechts ben, zei hij. Ja, zei ik. En ik kreeg onder de tafel een schop van Gerben en Rob. Gerben Hellinga en Rob van Toer. Dat moet ik er nu maar bij zeggen, want anders begrijp ik niemand meer. Daarom ga ik gewoon door. Ik weet nog de vogels die bij zonsopgang buitelend over de Noorderweg overal spelende hazen in het gras. En bruine kieken die hoog in de lucht. Ik weet nog in ons huis het eerste smaakcollege van Johannes van Dam. We mochten niet eten met zilverbestek en doordrinken mocht al helemaal niet. He? Johannes van Dam, die heeft hier ook opgetreden. Die had een speciaal bestek bij zich natuurlijk. Ja, ik weet nog Niels, die nu exposeert bij Tosca en Anita boven. Niels als Sinterklaas op een wit paard in vliegende galop over de vlakte. Zijn mantel als een vaandel in de wind. Ik weet nog. De door het dansen schuddende luchtbus. Zaterdagavond, langs achter de bar. Ik weet nog, Kees bloot met bloed door onze glazen gelopen. De scherven hield hij vast. Met de andere hand het radiootje aan zijn oor. Ik weet nog de volle maanswandelingen. Getierenlier van de veldleverik. En de zang van een blauwborstje in een bos. Ik weet nog de universiteit in het groen. Vliegtuigen bulderend over de tuin. Zingend warm. Adia Morin in zijn hemd. Zo kan ik het niet voorlezen, zegt Bert Schierbeek. Beginnen maar, zeg ik. En er kwam niet één vliegtuig over. Nou, dat is vandaag wel anders hoor. Ik weet nog verjaardagen van Rudolf. Altijd warme weer, geladen op oude drums, Margaret met grote schalen, David als vuurbewaker, Smullen zonder lullen. Ja, dat was een hele leuke tijd, Smullen zonder lullen, zonder mannen dus. Ik weet nog het tinkelend breken van bevroren gras, 's nachts tijdens een tripje op de vlakte. Ik weet nog het scheve huis. Over een ijskoude vlakte lopen en dan naar binnen. Warm onthaal door Oerjan met een diner Chantal. Die zit nu in Polen hoor, daar kan hij ook weer leuk ontvangen. Ik weet nog de Morilles en de wespennorgies bij ons prieeltje
dat gemaakt werd van 8 deuren, gevonden op een houtstapel. Ik weet nog dat de Afrikaanhaven er niet was. Die er nu dus wel is, weet je wel. Ik weet nog de toren van Babel in een laaiend vuur. De gezichten van duizenden mensen aangelicht. Het einde van een tijdperk en het begin van een nieuw Elsje, goud Elsje.